Het is in Rotterdam niet warmer geweest dan elders. Maar de hondsdagen had de Maastad toch maar voor zich alleen. En dat betrof dan speciaal de fikkies van de jeugd, die een extra goede wasbeurt kregen. Het bleef trouwens niet alleen bij wassen, maar er werd ook danig geborsteld en gekamd. De verbetenheid van de jeugd om de honden zo mooi mogelijk te maken had een goede reden. Want de commissie vakantiebesteding had in samenwerking met de Dierenbescherming Rotterdam een wedstrijd uitgeschreven voor de best verzorgde hond van de stad. Zonder onderscheid van ras of stand. Dus kwamen ze opdraven. De Rotterdammetjes. Met kleine honden en grote honden. De zwartkijker die liever thuis bleef, kreeg de wind van voren. In het openluchttheater Dijkzicht trachten sommigen indruk te maken door een grote bek op te zetten. Weer anderen trokken hun liefste gezicht om de jury te imponeren. Maar het enige waar die op lette, was of ze er netjes uitzagen. Het was geen gemakkelijke taak de best verzorgde hond te kiezen uit al die keurig opgemaakte keffertjes, maar de deskundigen sloegen er zich kieskeurig doorheen. Het is treurig maar waar, wanneer twee honden vechten om een been, loopt de derde ermee heen. In dit geval de eerste prijswinnaar. Dit is de schoonste hond van Rotterdam.